Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Maar voor ik begin wil ik graag de kijkers welkom heten die ons via sociale media volgen. De kijkers op Tele Curaçao, op NOS TV en natuurlijk op Salto TV in Amsterdam. We beginnen met het bericht dat er een nieuwe organisatie tegen mensenhandel is. De minister van Justitie, Shelton Hato, heeft gisteren officieel een nieuwe juridische organisatie geïntroduceerd. En de naam van deze organisatie is PATH. P-A-T-H. De organisatie houdt zich bezig met het voorkomen van misbruik en mensenhandel. Gisteravond hield Hato een toespraak en daarin benadrukte hij dat mensenhandel en smokkel van personen op ons land een halt moet worden toegeroepen. PATH zal daarom meer doen om de bewustwording over dit onderwerp te vergroten, maar ook analyses gaan maken en deelnemen aan preventiecampagnes. Later in deze uitzending hebben we ook een deel van de toespraak van de Nederlandse staatssecretaris Erik van den Burg, die ook bij de opening van PATH aanwezig was. Doen dient bezwaarschrift in. De vakbond voor onderwijspersoneel Doen heeft een bezwaarschrift ingediend tegen de beslissing van minister Ornelio Kit Martina van Bestuur, Planning en Dienstverlening om Doen niet toe te laten tot het CGOA. Dat is het Centraal Georganiseerd Overleg Ambtenarenzaken. Doen is het daar niet mee eens en heeft dan zeg maar een klacht ingediend, een bezwaarschrift. Tegelijkertijd gaan ze verder met de handtekeningenactie, want ze willen laten zien dat ze steun krijgen van veel mensen, vooral ambtenaren en gelijkgestelden. Het zijn mensen die ook in het onderwijs werkzaam zijn, maar niet officieel ambtenaar. En Doen vertegenwoordigt hen en wil daarom een plaats in het CGOA. Die handtekeningen kunnen verzameld worden op woensdag in Zambiel en op donderdag tijdens Punda Vibes. Dan gaan we naar de belangenverstrengeling bij BPD. Het ministerie van Bestuur, Planning en Dienstverlening heeft 32 mensen voorlopig in dienst genomen om achterstallige administratieve werkzaamheden uit te voeren. Die zijn ontstaan onder meer tijdens de COVID-periode. Nou, het idee is duidelijk, maar de uitvoering, daar is veel over te zeggen. Onder meer volgens de vakbond SAP, die zegt dat er alleen maar vriendjes en familie worden benoemd. Ook andere mensen klagen daarover. Het zou niet transparant zijn gegaan. Het is ook nog maar de vraag of mensen na een jaar ook weer klaar zijn of dat er toch hun contract zal worden verlengd. Kortom, belangenverstrengeling bij BPD, dat is de klacht en de minister zal zich daar nu over moeten uitlaten. En dan hebben we het weer over minister Ornelio Kit Martina. Grote hoeveelheid marihuana in beslag. De politie heeft gisteren een marihuana-plantage opgerold. Dat gebeurde tijdens een inval in een huis in Cerro Grande in Fuik. Daarbij werden verschillende cannabisplanten in beslag genomen. Het gaat zowel om apparatuur om drugs te kunnen bewerken als de planten zelf als bewerkte cannabis. Dus er was daadwerkelijk sprake van een marihuana-fabriek. Hiervoor zijn 2 mannen gearresteerd die nu nog vastzitten. Een 34-jarige man uit Curaçao en een 37-jarige man uit Vietnam. Maar er werden ook 3 illegale Venezolanen aangetroffen die naar alle waarschijnlijkheid hielpen bij deze marihuana-plantage. Die zijn overgebracht naar de immigratiedienst en wachten op hun uitzetting naar Venezuela. Auto vliegt in de brand. Ja, het blijft een nachtmerrie van elke automobilist. Soms denk je wel eens dat je rook ruikt. In de meeste gevallen gebeurt er natuurlijk niks, maar in dit geval bij een chauffeur die op de kruising van de Schottengatweg Noord en Santo Domingoweg stond gisteren, kwam er zoveel rook uit de wagen dat hij de auto op de weg liet staan bij het kruispunt, eruit rende en toen zag dat vlammen uitsloegen in zijn wagen en de auto heeft flink veel schade opgelopen. Heel erg treurig en nu wordt natuurlijk onderzocht hoe dat heeft kunnen gebeuren. En dan, de Extra reikt prijzen uit. Het staat ook op de voorpagina van onze krant vandaag. Het is een mooie actie. Het is een actie die al 40 jaar bestaat en waarbij Extra prijzen uitreikt aan mensen die meedoen tijdens de Pensagana-campagne. Die begint meestal in november en in maart worden dan de prijzen uitgereikt. En we moeten zeggen dat dit jaar er een record aantal deelnemers was. 7 mensen kregen gisteren een prijs. Die varieert van 1000 tot 3.500 gulden. En het is vooral een hele mooie opsteker. En leuk voor de mensen om elke keer weer mee te doen aan deze wedstrijd. We gaan even naar een break. Zijn zo bij u terug.
Welkom bij Heavy Mix Concrete. Heavy Mix Concrete is in 2009 opgericht door de familie Vieira. Toen de tijd bestond de vloot uit 4 betonmixers, 1 pomptruck en een hele simpele betonplant. Maar kijk nu wat het is geworden. 14 betonmixers, 6 betonpompen en een nieuwe betonbatchingplant. Bij onze nieuwe batchingplant vindt de menging plaats in de mixer van de betoncentrale en niet in de truckmixer. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Bonaire, want daar zijn vanochtend de Interinsulaire Spelen van start gegaan. Gisteravond was de officiële opening, maar vanaf vandaag wordt er daadwerkelijk gesport. Het gaat om zo'n 100 leerlingen uit het basis- en voortgezet onderwijs die meedoen aan deze Interinsulaire Spelen. De eerste wedstrijden werden van 29 februari tot 3 maart op Aruba gehouden. Daar werden de wedstrijden in trefbal, schaken en dammen gespeeld. Nu worden er op Bonaire wedstrijden gehouden en dan gaat het om basketbal voor de jongens van de basisschool, voetbal voor de meisjes en aquaton. Aquathlon, dat is een sport waarbij er wordt gerend en gezwommen. En u ziet op de beelden dat de deelnemende scholieren van hartelust daaraan meedoen op het mooie Bonaire. Het is een nieuwe sport die veel aandacht zal moeten krijgen, vinden de besturen van Aruba, Curaçao en Bonaire. En daarom nu deze wedstrijden. Van 11 tot en met 14 april wordt op Curaçao worden er dan atletiekwedstrijden gehouden. En dan gaat het onder meer om volleybal basisschool jongens en basketbal voor leerlingen van het voortgezet onderwijs. Mooie combinatie waarbij scholieren naar de verschillende eilanden gaan en meedoen aan sport. Dan gaan we naar, zoals al aangekondigd, de speech van staatssecretaris Erik van der Burg, de Nederlandse staatssecretaris. Die gaf een speech tijdens de opening van PATH, dat is de nieuwe juridische organisatie hier op Curaçao, die zich bezighoudt met de bestrijding van mensenhandel en mensensmokkel. Een goed streven, al dus van der Burg, die tijdens zijn speech de link legde tussen de onmenselijkheid van de slavernij in het verleden en de onmenselijkheid van mensenhandel en mensensmokkel tegenwoordig. Deze locatie is een fantastische locatie en was ooit het centrum van een plantage. Een plantage waar mensen tot product waren gemaakt. Waar mensen hun menselijkheid waren ontnomen. Waar mensen hun waardigheid kwijt waren geraakt en waar het was omgezet in waarde, in geld, in eenheden die je kon verhandelen. De mens was weggehaald op deze plantage. En dat is eigenlijk precies waar we het vandaag ook met elkaar over hebben. Human trafficking, mensenhandel, gaat over
net overigens als slavernij waar ik het net over had, gaat over het ontmenselijken van de mens. Gaat over, is misschien wel een van de ergste misdrijven, een van de diepste zondes die je kunt begaan. Omdat je de mens niet meer ziet als een mens, als een gelijkwaardige, als één zoals jij, maar de menselijkheid ontneemt en maakt het een product waar je geld aan kunt verdienen. En daarom is het zo belangrijk dat wij optreden tegen human trafficking, tegen mensenhandel. En dat we ook beseffen dat het veel breder is dan datgene wat we er meestal bij voor ogen hebben. Namelijk het smokkelen van mensen van de ene plek naar de andere plek. Nee, dit gaat over heel veel vormen van misdrijven. Net werd ook niet voor niets de kleur roze aangehaald. Omdat 70% van de slachtoffers van mensenhandel, dat zijn vrouwen die uitgebuit worden. Dat kan zijn in de seksindustrie. Dat kan zijn in de maakindustrie. Dat kan op diverse wijzen zijn. En daarom is het zo goed dat wij met elkaar hier vanavond staan. En dat wij samen hier onze schouders onder zetten. Want human trafficking is een wereldprobleem. Is een probleem wat gaat van Amsterdam, Den Haag of Rotterdam tot hier op Curaçao. Wat raakt aan mensen die nog niet eens zo heel lang geleden vanuit Afrika hier naartoe gebracht werden. Of mensen die nu vanuit Midden- of Zuid-Amerika hier naartoe komen met dezelfde reden. Namelijk het verdienen aan mensen. Het ontmenselijken van mensen. En daarom is het zo goed dat we hier staan. En dan gaan we tot slot naar Argentinië, want daar is veel aan de hand sinds het aantreden van de nieuwe president Milei. Gisteren botste de Argentijnse politie met filmindustriewerkers die protesteren tegen bezuinigingen. Het ging er hard aan toe en het gaat om filmmakers, acteurs, studenten en andere werknemers in de filmindustrie van Argentinië. Die zijn in conflict gekomen met de politie tijdens een protest tegen bezuinigingen. En de deelnemers, de manifestanten, zijn vooral boos over het radicale besluit van de minister-president. Maar er zijn veel meer beslissingen die hij wil doornemen. En daarover heeft de Senaat van Argentinië gestemd gisteren. Het grote dereguleringspakket, radicale veranderingen in de economie van Argentinië, is nog niet aangenomen. En dat is een tegenslag voor de president, die zelf benoemd anarcho-kapitalistisch is en de overheidsbemoeienis flink wil beperken. Dat heeft ook te maken met de slechte financiële situatie. Er worden daarom meer demonstraties verwacht, omdat de besluiten van de nieuwe president grote gevolgen kunnen hebben voor de samenleving, maar als doel heeft om de economie weer beter draaiende te krijgen. We houden u daarvan op de hoogte. Ik ben aan het einde gekomen van Access Journaal. Ik hoop dat u een heel fijn weekend heeft. Wij zien elkaar maandag weer als het goed is. Bekijkt u ons via Facebook, volg ons dan. Bekijkt u ons via Instagram, abonneer u dan. Tot maandag, het allerbeste. Tot ziens.